Als toen het komt dan... Dat is van meneer de Paus. Ja, dat is van meneer de Paus. Die meneer wil vertellen. Kun je een beetje vooruit? Dikke zikzak. Nou, dat is gewoon Piet, wat is er, hè? Ja, dat doen we wat zit er dan op? Ja! Hoe is meneer Piet dan? Ik ga die jou ja, best. Ja. Piet! Er is een Piet die ging wat gestolen heel vroeger hier in Gerijp. En dat wouden we nou even weer aan meneer de Paus, die notabene, even weer terugbrengen. Hoe was dat nou? Nou, dan moet die meneer de Paus even hier naar voren komen. Mooi. Ja, reken maar. Zie ik maar uit. Nee, dat is Sinterklaas. Dat is Paus net. Dat is Sinterklaas. Oh, die gaat het. Sinterklaas in de hand. Nee, wat Sinterklaas? Hé, wat ben je mee van Piet? Sinterklaas in de handen vol. Ja, dat markeert hij net aan de handen hartstikke voort. Dus ik wil die hand met hem houden en pak even wat van Sinterklaas. Dacht er weer Sinterklaas een beetje zoen. Sinterklaas is aardig. Echt mooi, hè?